De 52-jarige Ida Kleinstra waard in juni 2008 deersketten in haar wenning onder Franke Derdenstritte. De sporen die de politie doel aantroffen had, bieden de politie nou nieuwe kansen. Die sporen die wij gevonden hebben in 2008 op de plaats die worden weer opnieuw besjongen. Die hebben toen al destijds terug het NRW beschilderd. Maar het is zodanige nieuwe techniek en het is al uitzocht en speciaal worden en verfijnd worden. Dat het NRW had zijn van jongens, hier kennen we nog wel wat mooi. Nou, er is zodanig volle informatie uitkomen dat het onderzoek hier worden kan. Dat jouwt Benny Kleinstra, de man van het slachtoffer, weer hoop. Kleinstra rekent erop dat het dier dus voen worden. Hij had wakker voor een oplossing streden en zocht in Bouke Vaatstra, die 13 jaar lang knokt had, een voorbeeld. Het is natuurlijk een man die ontzettend strijdbaar was en nog steeds is. En ik heb dat ook. Ik zal ook niet eerder rusten totdat het opgelost is. In deze zaak moet de politie 3 dagen na de moord een inwoner van Frenchier oppakken. Maar die skeert hem zelf door de holle, doet een arrestatieteam naar binnen stormde. De zoon van deze man is niet letter oppakt, maar het zijn deze vertochten wie het hem in bewijs. De politie weet nou intussen meer. Er is zodanig informatie uitkomen dat wij sowieso mooi een aantal getuigen die we in het verleden al gehad hebben, nog een keer mooi om de tafel gaan. Maar het houdt ik in dat we mooi naar het tjoegen om de tafel gaan. De meesten die we echt even vrij op het bureau, kom je er eens even bij huis en we willen eens even een praatje mooi maken. Want er binnen mensen die het meer weten, zei Benny Kleinstra. En die willen nou misschien wel praten. Zeker om de €100.000 voor de gouden tip nog hield het kleer leidt. Daarvan is €80.000 beschikbaar steld door Kleinstra zelf. Zijn leven is op de kop zetten. Het is straks 5 jaar geleden, maar het is net of zit je nog in dezelfde week. Je doet je werk, je bent bezig met je zaal en met de mensen. Maar dan kom je weer thuis en dan kom je die keuken in en dan val je weer. Ja, de keuken waar ze voel is. Ja, ja.